van Jude. Mijn naam Marilva. En dit is Spang Torie Academy. Voor meer en beter Surinaams. Angisa. Hoofddoek. Angisa betekent hoofddoek en het is een zelfstandig naamwoord. Het is onderdeel van een Surinaamse klederdracht en het heeft kotomissie. Het is een traditioneel hoofddoek dat op verschillende manieren gevouwen kan worden. Een welbekende betekenis van een angisa is let them talk. En dat betekent laat ze maar praten. De angisa wordt gedragen tijdens feesten, herdenkingen of als een mode-item. Een woord vol cultuur en Surinaamse identiteit. Wil je meer en beter Surinaams leren? Ga dan naar de website van Spang Torie Academy. Meld je aan voor onze lessen. Tangong!